Ik kom iets nieuws doen. Ik kom een nummer van het nieuwe album doen. Heel rare titel. We zijn bijna december. Maar op verzoek. De Zwoele Zomernacht. Het is een nummer van het nieuwe album. Het album heet Ik zal er altijd voor je zijn. Het is een album met toch wel allemaal liedjes. De meeste teksten heb ik zelf gemaakt. 9 van de 15 tenminste. En het zijn allemaal liedjes die de laatste jaren in mijn leven toch wel dingen die echt gebeurd zijn. En wat ik geprobeerd heb in mijn teksten te verwerken. En dat is niet altijd vrolijk. Er staan ook vrolijke liedjes op, maar de meeste zijn toch wel echt luisterliedjes. Veel singles, veel cd's. Hoeveel liedjes? Ik zou eens moeten tellen. Ik weet het echt niet. Nu zit ik de hele week in België, in Grimbergen. Maandag, dinsdag, woensdag, donderdag moet ik daar werken. En dan vandaag hier in Goes. Morgen Brabant. Dus we reizen toch wel flink rond. En deze week is een super drukke week. Nou, ik hoop dat Nederland gaat weten dat er een nieuw album is. Dat vind ik belangrijk. Daar hebben we lang aan gewerkt en heel zorgvuldig uitgezocht. Ik hoop dat is het eerste. En dan gaat er in het voorjaar gaan we special opnemen. En ik weet nog niet precies hoe en waar. Ik heb al wel heel veel dingen in mijn hoofd. Hoe het eruit moet zien. Heel intiem, met een paar muzikanten. En dat is waar we een beetje nu naartoe aan het werken zijn.